Lee Hazelwood, in mijn ogen een geweldig interessante country popzanger. Die is hier wat lean overleden aan kanker. En het bijzondere daarvan is dat hij toen een album maakte hier, wat hij nou graag wat bekend ziet aan worden. En hier van de meesten die hij toen uitnodigde om aan zijn sterbed te verschijnen, dat wie ik. Nou, een geweldige eer. En dat heeft een geweldige indruk op mij maken, altijd nog naar al die jaren. En nou bleek dat hij had zijn Zweden wen, omdat hij in Amerika niet meer zitten zich. En dan had hij een filmpje maken, hè, echt zo'n Noorwegen live filmpje, hè, dat hij wel een precies het waan kent, van een cowboy in Zweden. En dan riet hij wat op een hinder door Zweden heen en dan komt hij van alle geks tegen. Nou, als het juist het filmpje, zelfs een filmpje inmiddels, hè, dan zei ze, nou ja, Willem had het maken en Harry. Harry op de hinder en Willem met de camera erachter aan, samen is het zijn. Maar goed, dat filmpje dat bleek een succes te wezen in Zweden notabene. En het wie weer even een ja, zijn carrière kreeg weer even een boost. Nou, dat filmpje is zeldzaam geworden, die LP, die soundtrack, nog wel zeldzamer. Maar nou had iemand in Amerika die had besloten om dat opnieuw uit te brengen. Vorige week had hij dat opnieuw uitgebracht. Blauw vinyl, prachtig mooi boekwerk en alles erbij. Zeer gelimiteerde oplagen van een paar honderd. Ik ben een van de gelukkigen die dat ding op een koptikker heb. En daar ben ik nog altijd heel blij mee. En dat maakt het eigenlijk een beetje voor mij het verhaal van Lee Hazelwood, de cirkel roen. Maar, en dan zit er nog een heel leuk detail achter. Een van de meesten die hij filmt heeft in zijn filmpje, in dat cowboy in Zweden, waar hij het hoogtepaard langs kwam, dat was George Baker. En dan zien wij dus in dat filmpje, zien wij dan ik naar George Baker song van The Little Green Bag. Nou ja, dat is toch wel heel bijzonder al een jaar. En dat ken Lee Hazelwood Koedert, maar Harry en Willem, hè? Harry hoogte paard en Willem met de camera erachteraan, niet dat waarschijnlijk ik zou kent. The searching fingers of the dawn are slowly creeping up the eastern sky. Won't disturb your sleep and I'll just touch your cheek and leave with a goodbye. But if you find regrets are waiting for you in the early morning light. Oh, don't blame yourself and don't blame me, for we were only victims of the night. Pause and wonder where we're really wrong. How many other lovers are awakened to face their own grey dawn? And they must also answer probing questions when the morning kills the night. Should they regret, or could it be we all were only victims of the night?